belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. De Extra schrijft vandaag over een arbeidsconflict tussen het Advent Hospitaal en enkele specialisten. Volgens het Advent Hospitaal moeten de specialisten een nieuw contract tekenen en hebben ze daarvoor de deadline van 8 december gesteld. Specialisten die het contract niet hebben getekend, krijgen geen toegang tot de operatiekamers waar ze operaties moeten uitvoeren. Dit heeft deze week al tot gevolg gehad dat sommige oogoperaties niet door konden gaan. De specialisten spreken schande van de situatie en willen dat ze niet gedwongen worden om een arbeidscontract te ondertekenen, omdat hierdoor patiënten de dupe worden. De voorzitter van het College Financieel Toezicht, Raymond Grades, heeft een brief geschreven aan minister van Financiën Javier Silvania. Hierin staat onder meer een reactie op de derde uitvoeringsrapportage voor dit jaar 2021. Een opvallend aspect in de brief is dat de schuldpositie van Curaçao is opgelopen tot boven de 4,2 miljard gulden. De toename van de schuldpositie is volgens het CFT een gevolg van de verstrekking van de 6e tranche liquiditeitssteun van 168 miljoen gulden. Hiermee is de schuldquota van Curaçao van 87% van het bruto binnenlands product in het tweede kwartaal naar 91% in het derde kwartaal van dit jaar gestegen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llámanos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor de setor de mente até com o setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você quer cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Toerismeorganisatie Tjata heeft een rondetafelconferentie gehouden over vaccinatie tegen COVID-19. Tijdens de conferentie zijn rechten en plichten van vaccinatie op de werkvloer besproken. Het is een actueel onderwerp wat vooral in de toerismesector een belangrijke rol speelt. Tjata wilde hiermee duidelijkheid creëren en heeft verschillende Human Resource Managers uitgenodigd om te praten over het onderwerp. Het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Holland heeft voor de derde keer in korte tijd een drugstransport onderschept. Op de Caribische Zee wist het patrouilleschip een go-fast te laten stoppen met aan boord 2 opvarenden. Daarbij onderschepte het schip 235 kilo cocaïne. De vangst was al op 17 november, maar is gisteren pas bekendgemaakt. In oktober wist het schip ook al 2 drugstransporten te onderscheppen. Daarbij werd in totaal ruim 500 kilo drugs in beslag genomen. Een 62-jarige man is gisteren veroordeeld tot 24 maanden gevangenisstraf, waarvan 8 voorwaardelijk. Volgens de rechter is het bewezen dat de man een vrouw heeft misbruikt toen ze met z'n tweeën in het Casa Linda Resort waren.
De man stelt dat hij met de vrouw daar naartoe is gegaan enkel om uit te rusten en dat hij erectieproblemen heeft. De rechter zag daarin geen reden om de man niet te veroordelen. De grote wegen op Curaçao worden gescheiden door vangrails, maar daar zijn de laatste tijd veel planten, bomen en struiken. Veel mensen klagen erover omdat het leidt tot gevaarlijke situaties, omdat er geen goed zicht is op andere weggebruikers. Het lijkt erop dat er wel wordt schoongemaakt, maar dat er ook tegelijkertijd voor wordt gekozen om de planten en struiken voor een deel te laten staan. Veel mensen vinden dat onverstandig. Fotograaf Reli Ignacio heeft voor de Extra verschillende foto's gemaakt van de vele vegetatie. De wereldberoemde Curaçaose honkballers Ozzy Albies en Kenley Jansen hebben gisteren een bezoek gebracht aan het Marnix VSBO in Cascora. De twee honkballers praten daar met leerlingen en docenten. Het was een geslaagd bezoek, zo staat er in de Extra te lezen. De twee honkballers bleven bijna 1,5 uur. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.